Leer Limburgs koken is het nieuwe kook- en bakboek van Nettie Engels en haar dochter Peetje. In duidelijk beschreven stap-voor-stap recepten laat het tweetal iedereen op een makkelijke manier kennis maken met het lekkerste van de Limburgse keuken. Laat u vervoeren door 40 recepten voor knapkoek, vlaai, asperges, soep en andere heerlijke gerechten. Met vele overzichtelijke en uitnodigende foto's van fotograaf Louis Oliveira. Vanaf april overal te koop voor maar €14,90. Zo tover ook jij de smakelijkste snoetekeukjes op tafel. Leer Limburgs koken van Nettie en Peetje Engels, een uitgave van uitgeverij TIC.